Nog even een paar dingen klaarzetten. Ik kom er zo aan. Oké, als het goed is alles zover. Hallo iedereen, welkom bij alweer de laatste Mario Kart 8 Deluxe toernooi voor de Seasonal Circuit Benelux. Deze stream zal ik wat meer in het Nederlands doen dan ik eerder heb gedaan. Want het is iets wat voornamelijk Nederlanders aantrekt, heb ik wel gemerkt. Maar desondanks zal ik af en toe ook wel wat in het Engels melden, denk ik. Maar ik zal me voornamelijk op het Nederlands richten dit keer. Ik denk dat dat op zich niet zo heel erg is. Maar hoe dan ook, welkom iedereen. Het is tijd voor alweer het laatste toernooi in de Seasonal Circuit Benelux. En ik was niet helemaal zeker of ik het kon halen vandaag. Want ik had nogal een drukke dag, eerlijk gezegd. Maar ik kan nu zeggen dat ik ze dus allemaal heb kunnen spelen. Dat is op zich wel grappig. Maar goed, tijd om het spel op te starten. Het is bijna 7 uur, dus... Mario Kart 1! Oké. Ik heb eerlijk gezegd niet kunnen oefenen, dus ik weet niet of het... of ik nogal roestig ben, waarschijnlijk wel. Maar goed, we zullen zien hoe het gaat. Ik had in eerste instantie gedacht dat ik vandaag nog zou oefenen, maar... het kwam er eigenlijk niet van. Daar had ik veel te druk voor. Met andere dingen. Oké, oh ja, ik moet het toernooi nog zoeken natuurlijk. Zo. Als je ook wil meedoen, dit is de code die je moet invoeren. Ik laat hem eventjes op het scherm staan, zodat als iemand hem wil invoeren, dat je dat kan vinden. 21 48 05 93 15 63. Ik weet er nog geen 7 uur volgens mijn klok, dus... nog even wachten. Nu is het goed is wel. Nee. Ja. Hij is binnen. Op zich maakt het niet zo heel veel uit, want... ik heb in de eerdere toernooien gemerkt dat het vrij makkelijk is om 12 races in 1 uur te doen. Dus je hoeft in principe niet op de klok te wachten tot je... er is meer dan genoeg tijd voor. Oké, even zien wat we hebben.
Oké. Yoshi Circuit GCN. Let's go see if I still got this. Waarom doet er een Amerikaan mee? Sorry, maar dat... ik besef me nu... hij heeft een Amerikaanse vlag. Geen Nederlander of geen Belg. Op. Oh. Blijkbaar zijn er manieren om als... Hoe dan ook, blijkbaar zijn er manieren om als niet-Nederlander of Belg toch hier mee te doen. In dat geval weet ik niet zeker wat dat bepaalt. Hoe je meedoet in... hoe bepaald wordt door Nintendo of je wel mee mag doen hieraan. Blijkbaar zijn die regels niet heel strikt. Let's go. Vermoed ik al dat hij bescherming had. Nou, dat valt me. Dat had erger gekund. Oh, code kan ik ook in de stream zetten, of in de chat zetten natuurlijk. 2148. Vijf. 93. 1563. Dit is de code die je moet invoeren als je mee wil doen. En nogmaals, er is meer dan genoeg tijd. In principe heb je dan 3 kwartier wel genoeg om aan 12 races te komen. Je mag er maar maximaal 12 rijden, dus 3 kwartier is in principe meer dan genoeg om dat te doen. Random. N64 Rainbow Road. Mixed feelings. Definitely mixed feelings about this one. Come on. No. Yeah, there we go. Precisely what I wanted. Oh.
Double. That was mean. Ja. Second place. Beter dan vijfde. Absoluut. Die Guard Dutch, die weet wel wat hij doet. Dat is een goeie, dat merk ik al. Oké, Dragon Driftway. Ja, we zijn inderdaad lekker bezig. Die eerste plaats die komt ook nog wel. Ik heb het al een tijdje niet meer gespeeld, dit spel, dus ik ben nogal roestig. Al vind ik het wel meevallen, die eerste twee races, maar... Het is niet zo dat ik heb kunnen oefenen vooraf. Daar heb ik achteraf geen tijd voor, dus... Ik ben er wel een beetje koud ingesprongen, maar... Ik hoop dat ik het nog wel kan redden. En daarmee bedoel ik tenminste 1 race winnen gedurende dit gedoe. Er wordt van Guard Dutch winnen. Guard D-Dutch. Het zijn 2 D's, zie ik nu. Ik zit lekker op te letten. Het was een zware dag. Met excuus. Weg met dat schild. Die Amerikaan weer. De Amerikaan in het Benelux toernooi. Ik wilde niet jou raken. Goed. Jou wilde ik raken. Je hebt een schild. Uiteraard heb je een schild. Oeh. Ja, die was mooi. Die was heel mooi. Oh, waarom? Boom. Mijn 5e plaats. Man, een bom gooien tegen een groen schild. Oh, iedereen wordt geraakt. Meestal ik dan ook. Iedereen lekker dicht op elkaar. Die Guard Dutch is er natuurlijk weer vandoor. Zit er achter me te veel. Help. Oh, bommen. Bommen zijn het ding, dit circuit. Ah, daar was ik ook bang voor. Iedereen heeft items, behalve ik, en ik word ook nog door een krab geraakt. Kom op. Ster. Oh, ik verknal de bocht. Zootje. Nogal een zooitje. It is pretty clear things did not go my way. I want something safe. Wild Woods is de veiligste hier, dus...
Having a little bit of a deja vu to my earlier tournaments, because I'm pretty sure this happened all of the other times as well. Dit gebeurde alle andere keren ook met mij. Dat ik in het begin heel erg moest inkomen, heel veel tegenslag heb. En dat het later nog wel goed komt. Usually at the end of the tournaments things get set right again. Hopelijk gebeurt dat nu weer. Vooralsnog is het weer een rommelig begin. Dat ben ik inmiddels wel gewend. Getting used to a messy start. Speaking of messy, Baby Park is the definition of messy. Nou, ik mis de items. Helemaal niet op te letten, joh. Misschien ben ik toch te moe om te racen vandaag. Na die drukke dag. Concentratie is een beetje een probleem. Oh. Er is veel te veel items. Voor mij ligt het laatste. Er zijn er maar 11. Laten we daar eens wat aan gaan doen. Perfect time for lightning. Of course it won't happen now. Ah, kom op. Waarom maakte die boe me niet om... Die boe hoorde me onzichtbaar te maken. Dat gebeurde helemaal niet. Dat was heel raar. Kom op, mijn item. Kom op! Nou ja, dat was heel vreemd. Ik denk dat dit een com-error wordt. Deze race is nogal een... Ja, ik dacht, dit wordt een com-error, want dit ging niet helemaal goed. Dat merkte ik tijdens de race al, dat bepaalde dingen niet klopten. Zoals die boe die me niet onzichtbaar maakte. En ook mijn itemslot die op een gegeven moment niet meer werkte. Er waren nog rare dingen aan de hand. Meestal is het dan een com-error. Usually it's a com error whenever things don't add up in a race. Please let me in. I need my winter cup. Should still be plenty of time in order to get my 12 races, but of course this one didn't count. So liefst een groep die wat minder chaotisch is graag. Alleen ik kom er gewoon überhaupt niet meer in. Kom op. Ach, kom op. Zo is het ook niet leuk. Ja, ik weet het, maar als het zo doorgaat, dan kan ik geen enkele race meer rijden. Ik word er steeds uitgegooid. Give me a race. Getting nowhere fast. Oh, there we go. It lives. Okay, let's hope this time we can get a stable connection in. Let's go. Bling, bling. Oké, volle kamer. 12 people. Maximale. Oké, water park. Not my favorite one. But at least we have some new people now, so
Hopefully this time we get a little bit more luck. Because the previous races were nothing but destruction. Vernietiging alom. Oh, die banaan op die reling gegooid. Ja, daar zal hij weinig nut hebben. Kom op. Goed dubbelen. Oh, thank you. Get over here. Probably has double defense, so. Weet je, ligt hij ver voor. Kom je halen. Oh. Voorlopig even niet. Oh, blauw schild. Blue shell to the rescue. Thank you. Okay, now let's keep it this way. Uh-oh. Always the danger for another blue shell. Oh, there's a mushroom there. Didn't see it in time. Go. Yeah, blue shell's too late. Thank you. There we go. Always that joy whenever you get your first place. Je eerste plaats. Altijd een extra leuk gevoel. En oké, deze keer telt hij wel, dus... dat zou helemaal stom zijn. Als je weer een com-error krijgt, op het moment dat je een race gewonnen hebt, dat hij dus niet telt. Dat zou zonde zijn. Maar nee, deze keer hadden we hem. This one counted. Piranha Plant Pipeway. Or Piranha Plant Slide, as it is called originally. Eén keer winnen smaakt naar meer. Normaal gesproken is mijn doel in dit soort toernooien altijd... omdat ik weet dat ik geen echte topper ben in dit spel. Daar speel ik het eerlijk gezegd te weinig voor. Maar ik probeer altijd tenminste één race te winnen. Dat is altijd een doel waar ik voor ga. Nou, bij deze heb ik die. Maar nou wil ik nog een keer winnen. Dan is één keer ineens niet genoeg meer. Normally I would go for one first place. But whenever you get that first place, it suddenly is not enough. And we already did this track. Eerste herhaling. Rainbow Road. N64. First repeat. 48 tracks. 48 banen. En toch 2 keer dezelfde spelen. Slipstreamer. Trying to be in my slipstream. Don't have any defense. Geen verdediging. Dus iemand gooit op de plank. Ga weg. Mijn eerste plaats. Oh. Oké, dat ging niet zo heel goed. Maar we leven nog.
Nou, ik wil geen piranha plant. Niet zo heel veel aan. Nee, dat gaat niet gebeuren. Oké, dit wordt tweede. Ja, tweede. Zo. Tweede ook niet slecht. Second place also not too bad. The guy also had a lot more points than me, so... Okay, Sunshine Airport. No questions. One of my favorite tracks. Een van mijn favoriete banen in dit spel. Sunshine Airport heeft gewoon een bepaalde sfeer. Dat is gewoon geweldig. Als ik eruit kan kiezen, sowieso dat ik die neem. Oké. De meeste gaan voor Sunshine Airport, zie ik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 people. So, not a surprise. Not a surprise we get Sunshine Airport. Let's go. And the 7th race already? Going a lot quicker than I thought. Let's go. He's using the exact same combo I am. Even the same wheels. Dezelfde combo. Tot op de wielen aan toe, dezelfde. Daar dat je zo goed bent. Je weet hoe het spel werkt. Nee, nee, nee. Ik zie jou wel dat groene schild achter je slepen. Wil je mij wel mee raken? Ja, die durfde ik niet voor me te gooien. Dat was niet goed afgelopen. Een paar schild zou leuk zijn, of een blauw schild zou leuk zijn inmiddels. Die twee haal ik niet zelf meer in, het idee. Ja, er komt er een. Blue Shell alert. Hij probeerde hem te ontwijken door naar de tweede plaats te zakken, maar dat lukte niet. Oké, nou heb ik een goede verdediging. En nog een paddenstoel. Reserve dus. Vlak achter me. Oh, dat gaat me... Ah, wat dorie. Wat een timing zeg, die boe. Je weet wel wanneer je een boe moet gebruiken. Dat ging met triple green shell. Ja, dat gaat me niet helpen. Oh, verbaast me dat niet. Te laat. Second place. You are good. You're really good. I cannot best you, apparently. Okay, one more in this group, I think. Usually after 4 races everything shuffles around again.
Meestal is het 4 races en dan wordt alles weer hergeschikt. Het is in principe wel goed dat dat zo werkt. Want anders zit je... Als je pech hebt dat je bij een hele sterke in de groep zit dat je niet kan winnen. Zoals mij eigenlijk nu overkomt. Dan zou het oneerlijk zijn als je de hele 12 races daarmee te maken hebt. Dus er wordt elke 4 races een rotatie gedaan. Every 4 races, everything loops around. Everything rotates again. So you get new people, usually. Which is a good thing. Ja, tweede plaats is lekker, maar de eerste plaats is lekkerder. Dus ik heb liever een eerste plaats. Je hebt helemaal gelijk. Tweede is in principe ook niet verkeerd. Maar ik heb wel het gevoel dat ik die Ment X No, geen idee hoe ik het uitspreken, dus excuses als dat niet goed is. Maar ik heb wel het gevoel dat ik diegene wel kan verslaan. Alleen dat het geluk niet echt mijn kant op gaat. Vooralsnog. Nou, dat te proberen. Oh, je houdt wel van bommen in mijn gezicht gooien. It's like the 15th bomb you throw backwards at me. Niet alleen goed, maar ook nog eens onsportief. Goed, de boel wordt wel weer rechtgezet, zo te zien. Oeh, je had mazzel dat je daar een banaan had om je te verdedigen. Ik raakte mezelf met mijn groene schild. Ah! Voorwerpen achteruit gooien. Dat is blijkbaar een kunde van die gast. Okay, triple mushrooms. Shortcut! Ja, zo werkt afsnijden niet echt, hè? Als je vervolgens gelijk geraakt wordt. Oh, ik wou het nog niet gebruiken. Press the button too early, on accident. Ik dacht even dat tweede er nog ook wel in zat zo, maar ik sneed die bocht niet goed aan. Ik verlies wel van een hoop Waluigi's. I'm losing to a lot of Waluigi's. Hoeveel groepen er zijn? Nou, heel erg veel, want ik zag net in de vluggigheid toen ik die com-error had, dat er zo'n 1200 mensen meedoen, ongeveer. Dus dat... met een maximum van 12 mensen heb je dus echt heel veel groepen. Het is in theorie wel mogelijk dat je elkaar tegenkomt, maar in principe is de kans heel klein. Er zijn meer dan 1200 mensen die eraan meedoen. Dus reken maar uit, heb je tenminste 100 groepen. Waarschijnlijk zal er wel meer, want niet iedere groep zit vol. Waarschijnlijk, dus er zijn er een hoop. Maar oké, next race. Excitebike Arena. No, Yoshi Valley. N64, Yoshi Valley. Negen. Race number 9 out of 12. New people, so new chances.
Nieuwe mensen, nieuwe kansen. Die Nova is ook meegekomen uit de andere groep. Want die zag ik in de vorige groep ook. Dat ik 10 munten heb. Dat is belangrijk. Extra snelheid. Extra speed if you have 10 coins. The maximum you can carry. Really close behind me. I'm not too sure if I like that. A little too close behind me. Beetje erg dicht achterop me. Ah, sorry. Niet goed aangesneden. Wel iemand geraakt blijkbaar. Oké, blauw schild. Komt me redden. Bliksem niet echt, want die raakt mij ook. Hi. Remember me. Bye. Blooper. Careful for the turns here. Careful for the egg. Okay. There we go. Toch nog gewonnen. Nee, het is niet om het kwartier dat je een andere groep krijgt. Het is om de 4 races. Het gaat per 4 races. Wat doorgaans wel een kwartier duurt, maar toch. Het is officieel het aantal races waar het om gaat. Maar hoe dan ook. Winst. Oké, Dragon Driftway. Next chance. Eigenlijk snap ik niet waarom ik Dragon Driftway zo leuk vind, want eerlijk gezegd, ik win hem zelden. Ik kan me niet herinneren dat ik hem ooit win. I can't remember ever winning Dragon Driftway online, or at least not frequently. And yet, I still like it. Mount Wario zal ook leuk zijn. Mount Wario would also be fun. Also really like that track. No, but we're getting another repeat. De volgende herhaling. Yoshi Circuit van de Gamecube. Ook al eerder gezien. Maar ja, de eerste keer ging het niet zo heel goed, dus... Tijd voor revanche. Time for some revenge. Let's see if we can get at least 100 points. It's also kind of goal I made for myself while playing this, all of the tournaments. Reaching at least 100 points. Oftewel, tenminste 100 punten halen. Dat is ook een doel die ik voor mezelf gesteld heb. Ik zit op 88 nu geloof ik. 88 I think I have. I should be near 100. 3 more races to go. Should be good enough, hopefully.
Eruit gooien. If you get hit by a blue shell, you always lose the item you're currently carrying. So, better to try to use it. Why didn't I see that red shell coming? Waarom zag ik dat rode schild niet? Normaal krijg je daar een waarschuwing voor. Vandaag blijkbaar niet. Een item waar ik niks aan heb. Oh, laat maar. Ik heb ze überhaupt niet meer. Oh. Ik rijd er ook precies in. Oeh. We gingen allebei bijna de mist in hier. Nova en ik. Nova en I almost... Both of us fell down. Stop stealing my items. And niet those mushrooms. Voor de bel. Had beter gekund. Derde voelt hier niet goed. Third place didn't feel good here. But at least the 100 points is getting closer and closer. Only 2 more points to go. Bijna 100 punten. De slechtste toernooi tot nu toe was de allereerste. En toen had ik geloof ik 107 punten. Dus in principe zou ik dat ook nog steeds kunnen verslaan. Maar 1 race te winnen, dan heb ik in principe al genoeg. Toad Harbor. Oké. One more victory should be enough. To make sure this is not my worst tournament. 107 points I need to beat, at least. Let's go. VR Bryce. Ik zag wel hoeveel punten jij hebt. Te veel. Dus jij bent goed. Jij moet ik oppassen. Oh. Nou, ik lig vooraan. Somehow I'm first. Oh. Oké, Francesca. Blijkbaar ga jij mij uitdagen. Oh, te vroeg. Wanneer komt dat blauwe schild? It's always unavoidable. The blue shell. When will it come? Oh, ik zag die banaan niet. De blooper werkte. Ik zag de banaan niet meer. Nog steeds eerste, gek genoeg. Dus nummer 2, nummer 3 elkaar afmaken vind ik het best. Kom op. Daar komt ie. Niet te veel inhalen graag. 1 is genoeg. Oh, help. Tram.
Ja, die haal ik nu weer in. Zonde van de blauwe schild. Nou, niet per se. Als ik laatste was geworden, had ik geen 100 punten gehad. Maar goed, ik ga dat record van de herfstcup ga ik niet verbreken. Toen zat ik in de 130. Dat ga ik dus nu sowieso niet halen. My Autumn Cup record is going to stay my record. I'm not going to reach that anymore. Maar het is in ieder geval ook niet mijn slechtste toernooi. Want ik kan me herinneren dat de Spring Cup, de Lente Cup, daar had ik er 107. Dus dat heb ik in ieder geval al overtroffen. Oké, Baby Park krijgt een nieuwe kans. Second chance voor Baby Park. Oh, daar kom ik zo op terug, op wat je wint. Klopt, daar heb ik het helemaal nog niet over gehad. Maar dat is inderdaad een prijs als je eerste wordt. Maar voor mij maakt het niet uit, want dan word ik toch niet. Belangen na niet. Ik kan volgens nog die VR Bryce niet eens verslaan, dus... Maar ik heb nog een poging. Ah, net te laat. Ah. Het is ook niet mogelijk door die chaos te komen zonder geraakt te worden. Oeh, Crazy 8. Let's go. Oh, dankjewel voor die bliksem. Dan haal ik er gelijk een heleboel in. Niet dat het wat uitmaakt, want ik word gewoon weer geraakt. Let's go. VR Bryce. Ja, ik heb hem. Maar ik ben hem nog niet. Auw. Maar dat was het al helemaal waard. Maar goed, toch gewonnen. Die laatste ronde ging ook nog goed. Oké, dat was wel de beste race tot nu toe. Dat was de chaos van Baby Park. Oké. Apparently that can happen. Okay, that should be it. Because I counted 12 races. Ik telde 12 races. Ja. The end. Inmiddels zijn het zelfs 1367 racers. Maar goed, waar komen al die niet-Benelux-spelers vandaan? In mijn eerste groep had ik al een Amerikaan en nu zit er ook een Zwitser tussen. Die op de tweede plaats staat. People apparently don't get the hint about Benelux. But okay, obviously I'm not in here. Like I said, I'm not that good. Zo goed ben ik niet. In theorie zou het wel kunnen, maar... Ook net niet, want mijn beste toernooi was de herfstcup. Toen zat ik in de 130, geloof ik. Ja, 131. Dat zit dan niet heel ver af van... Want de top 20 is ongeveer hier. Dus... Ja, in de 140. Dus op zich nog niet eens heel erg slecht. Maar... Kijk, die VR Bryce staat er wel tussen. Dan had ik je de laatste race wel te pakken. Toen had ik je. Dus ik heb wel van je gewonnen. Toch nog. VR Bryce, you may be in the top 20, but that final race, I beat you. Well done, well done. But okay, the tournament obviously isn't over. Het toernooi zit er nog niet op officieel. Er mag nog 14 minuten geraced worden, zie ik. Tot aan 7 uur duurt dit toernooi.
Maar ja, ik ben al klaar, dus... voor mij zit het erop. Alleen ik kan nog niet zeggen over de... uiteindelijke eindstand. Want die kan uiteraard nog veranderen. De rankings can still change. Because the tournament lasts for 14 or 13 more minutes. But okay. Let's go see what the prize is. Because of course there is a prize. Er is een prijs die je kan winnen als je hier eerste wordt. De winnaar van de 4e cup gaat er vandoor met een Hot Wheels Mario Kart racebaan. En een trofee. Je schijnt ook een trofee opgestuurd te krijgen. Oké. Die moeten ze blijkbaar naar Zwitserland gaan sturen dit keer. Waarom doet er een Zwitser mee? Maar goed, een Mario Kart racebaan van Hot Wheels. Dat is blijkbaar de prijs die eraan verbonden staat. De officiële prijs. Maar ja, niet voor mij weggelegd. Het is wel handig als ik hem niet afsluit. Oké, hij doet het nog. Probeerde het venster waar staat wat je kan winnen, probeerde ik af te sluiten. En dan sluit ik per ongeluk de hele stream af. Maar als het goed is, deed hij het nog. Maar goed, dat was het voor mij. Dat was my final Seasonal Circuit Benelux Adventure. This time a lot more in Dutch than in English. I know that kind of happened on accident, but still, it is a Dutch thing, so I noticed automatically I need to talk some more Dutch in this, so I thought might as well try that out. But anyway, if you're non-Dutch and we're still watching this, hopefully the few English things I said, most of all I translated what I said in Dutch, so you should still be able to follow along. Maar goed, terug naar het Nederlands. Ik was wel erg moe, moet ik zeggen, vooraf aan dit toernooi. Maar dit heeft me wel behoorlijk adrenaline gegeven. Dus uiteindelijk lukte het nog wel behoorlijk. I was a little bit tired when I first started playing. Actually doubted whether I should play at all. But eventually it still worked. I got a little bit of an adrenaline rush out of this, you might say. So eventually things still worked out. But anyway, let's go see how I did over all 4 of the cups. Even kijken hoe ik het gedaan heb over alle 4 de toernooien. 125 punten in de Winter Cup. 125 points Winter Cup. The Autumn I already checked out a minute ago. That was 131 points. Was the best one, I'm pretty sure. Summer. Was a little bit less. Dat was een klein beetje minder, geloof ik. Ja, 117. And the Spring Cup, the first one, that was my worst one. That was... Yeah, oh, 104 even. I thought it was 107. Man, I sucked in Spring. Maar goed, dat is mijn verhaal van de Seasonal Circuit Benelux. 104 punten, 117 punten, 131 en 125. Alle 4 de keren niet voldoende voor de top 20. Had ik eerlijk gezegd ook niet verwacht. Maar ik was ongetwijfeld ook niet de slechtste. Dus in principe maakt het ook allemaal niet uit. We spelen dit om gewoon plezier te hebben. Dit is voor de lol. Eventually, all 4 times, it wasn't enough to reach top 20, so let alone win. But eventually, only one thing matters, and that is having fun. And that is what I had, once again. Maar goed, dit is voldoende voor vandaag. Dit is wat Mario Kart 8 Deluxe voor ons kon brengen. Er is officieel nog een 5e toernooi. Een finale toernooi. Maar die is alleen voor de mensen die het goed genoeg hebben gedaan in de rankings van alle 4 de toernooien. Dan word je uitgenodigd om aan een 5e mee te doen. Het zal mij verbazen als ik daarbij hoor. Dus dat gaat niet gebeuren. Officially, there is still a 5th tournament. A
final tournament, the finale tournament, you might say. But that is only if you've placed top 12 over all 4 of the cups. I think Nintendo keeps track of everybody who played and who's on average the best in all 4 cups is selected for the finale cup. I'm definitely not going to be a part of that. But still. It was a lot of fun. And that is most of all what Mario Kart 8 Deluxe is supposed to be. Mario Kart 8 gaat om lol hebben. En zelfs als je niet wint, kan je een hoop lol hebben. Laat dat duidelijk zijn. Maar goed, de volgende keer zouden we best wel eens Mario Kart 9 kunnen spelen. Want er zijn natuurlijk al wat hints over Mario Kart 9 opgedoken. De laatste paar keer. Oh, was hij 15e? Dat is knap. Kan ik niet zeggen. Maar goed, waar waren we? Over Mario Kart 9. Hopelijk komt hij snel, want Mario Kart 8 is een zeer leuk spel. Maar inmiddels wel een paar jaar oud. Dus het zou leuk zijn als Nintendo dit jaar of volgend jaar uiteindelijk toch met Mario Kart 9 op de proppen komt. Dat zou toppie zijn. There's one thing I really want, and that is a Mario Kart 9, so we can continue the adventures on an even more modern Mario Kart game. That would be amazing. And there are a couple of hints about Mario Kart 9 starting to emerge from Nintendo, so we might get it. We might. Probably not this year, but eventually it will come. But for now, I think this will be my... Oké, ja, hij doet het weer. Ik zei even dat mijn stream eruit lag, maar ik was nog niet helemaal klaar. I wasn't done yet. Yeah, I'm closing off too. This was the Seasonal Circuit Benelux. All 4 of them have been covered. Next time, I'm not too sure. I'm not sure what my next live stream will be. Whenever the opportunity arises, I will find a reason to make one again. But for now, it is time to say goodbye to the Seasonal Circuit Benelux. Hope you all enjoyed, both playing and watching. Ik hoop dat jullie het naar je zin hebben gehad. Zowel het spelen als het kijken. Er waren honderden mensen die meededen, dus wat dat betreft een groot feest. See you all next time and hope you enjoy the rest of your evening. See you folks next time. Treeks out.